Hallo, welkom op mijn YouTube-kanaal. Mijn naam is Leroy en ik ga vandaag de Open Orakel Dagkaart reading doen voor 21 april 2021. Dat is kaart nummer 1. De eerste kaart voor vandaag is leiderschap, zet je doelen uit. Je hebt doelen uit te behalen, zet die meer uit en neem daar ook in jouw leiding. Ga vertrouwen op jouw leiderschap en twijfel daar niet aan en laat je eigen kracht en energie daarin ook op de juiste manier zien voor jezelf. Erg belangrijk, hartstikke mooi. Kaart nummer 2. Staat voor een vorm van leegte. En misschien is het vandaag even extra belangrijk om je eens even leeg te maken, leeg te voelen en even alles weg te laten stromen wat je niet meer nodig hebt. En van daaruit een nieuwe energie op te bouwen en ook voor jezelf meer dingen nieuw begint te maken. Dit kan juist ook even een extra vorm van kracht en energie geven, waar je dus vandaag even extra aandacht en energie aan mag gaan geven of besteden, als ik het zo kan zeggen. Oké. En kaart nummer 3. Sta in je kracht. En misschien moet je links en rechts wel eens even iets zeggen waar je het niet helemaal mee eens bent. Of het kan staan dat je misschien een leugentje moet doen om best wel, om even achter bepaalde waarheden of inzichten te komen. Ga er dan ook even extra naar kijken. En ga in je kracht blijven staan. En doordat je dat doet, kom je ook steeds maar achter bepaalde antwoorden of waarheden waar jij dan weer mee, op jouw manier, weer mee verder kan in jouw leven. Dus dat moet je even extra gaan bekijken. Dus kaart nummer 1, leiderschap. Even je energie leegmaken. En kaart nummer 3, links en rechts even goed om jou heen kijken of met alles wat om jou heen staat, of dat ook helemaal zo open en eerlijk is zoals je zelf bent. Of misschien even een leugentje te doen om best wel om achter bepaalde antwoorden en waarheden te komen. Oké, hartstikke mooi weer. In ieder geval weer bedankt voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En laat hieronder even een reactie achter. Vergeet je dan natuurlijk ook even niet te abonneren op mijn YouTube kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Tot de volgende keer. Hoi hoi.